Deze video is alleen gemaakt voor mensen die al ervaring hebben in het neo-finance systeem en bekend zijn met de secundaire markt. Dus heb je dat nog niet, ben je nog niet 3 maanden echt actief op het neo-finance systeem, ga dan hier nog niet aan beginnen. Secundaire markt, daar ben ik nu naartoe gegaan en ik heb een lening aangeklikt. En dit is een B-lening en die persoon is al 319 dagen te laat met betalen. De resterende openstaande bedrag is 19,41, maar, dat is ook belangrijk, de vordering is ondertussen €35,05. Ik krijg, als ik hem zou kopen, een 30% korting op deze lening. En dan is dus even de vraag, vind ik het dat waard? Wat je dus moet zien, ik betaal hier dus 13 voor, 13,73, terwijl de resterende vordering €35 is. Dan zie je hoe interessant dat kan zijn om in die secundaire markt bezig te gaan. Het punt is alleen, gaat deze persoon daadwerkelijk betalen? Ja, en dat maakt het eventjes zo lastig, want hij heeft al een tijdje niet betaald. Als ik zeg maar meer laden, nou er is al wel betaald. Hè. We zien 7 maanden van 110 is er iets gedaan, is er betaald. Maar je ziet vanaf het begin was het al dat het moeilijk is. Hè, dat het niet soepeltjes ging. En je ziet als hij kan, dan betaalt hij €341. Maar ja, je ziet ook, het gebeurt al een hele tijd niet meer. En dan is de vraag, ja, wat is het dan voor persoon? Nou, dan gaan we kijken bij de kredietaanvraag. Dan zien we dat het om €18.800 gaat, 15% rente. En die persoon is een man van 25 jaar, alleenstaand, geen afhankelijke personen en had alleen een auto. Zijn inkomen had hij al heel lang en dat was toch al €1284 in de bouw. En hij had geen schuldgeschiedenis. Dit is op zich geen slechte zaak. Nou is alleen de vraag, waarom betaalt hij niet meer? Nou, de kans is groot dat hij zijn baan kwijt is en dat hij dus niet meer zo'n mooi inkomen heeft. Ja, en hij moet wel €340 per maand betalen. De jongeman was in de tijd 25. Nou, wanneer is dit geweest? Dan moet ik even spieken of ik dat terug kan vinden. Dat zie ik hier zo snel niet. Ik heb er helemaal geen lening aan verstrekt. Dat vind ik ook niet zo gek, want ik geef geen lening aan mensen onder de 30 in feite. Maar nu is even de vraag. Als je dan teruggaat, dan krijg je altijd een bericht dat het niet lukt en moeilijk. Je komt niet terug waar je was. Dus dat is even heel vervelend. Even kijken of ik hem terug kan vinden. Het was deze. Nou, ik heb hem toch teruggevonden. Hij is nog heel jong. En dus moet je je afvragen, ja, wil je dit? Ik kan hem nu kopen voor €13, maar hij heeft al de hele tijd niet betaald. Gaat hij dat nog doen? Wat is er aan de hand? Ja, hij is nog jong, dus de kans dat hij ergens in de toekomst nog gaat betalen is er. Dus dit is in potentie een interessant verhaal. Zeker omdat ik 13,73 zou betalen voor een vordering die nu al €35 is. Dus dan zie je, dan kan je al een forse winst halen, 200% bijna. Voordat je dus, als hij ooit weer gaat betalen. Nou, dat is dus de afweging die je moet maken. Vind ik dit interessant of niet? Nou, voor die 13,73 zeg ik, ja, ik wil hem kopen. Ik neem dat risico dat ik hier neem. En dat doe ik, hoe gek het misschien ook klinkt, omdat hij nog zo jong is. Omdat hij nog een heel leven te gaan heeft en dus ja, de kans dat hij weer op de rit krijgt, dat hij aanwezig is. Vandaar dat ik deze risico's hier nu wel neem. Terwijl ik die lening niet heb afgesloten toen hij oorspronkelijk de lening vroeg. Want in principe onder de 30 neem ik geen lening op. Dat is niet helemaal waar, want handmatig doe ik het soms wel. Maar automatisch doe ik dat zeker niet. Nee, dus dat is eventjes het punt waar we tegenaan lopen. Dat maakt dus dat ik anders omga met de secundaire markt dan met de reguliere markt. Maar dat is dan omdat je dus inderdaad ja, mogelijk interessante leningen ziet. Waarbij je zegt, ja, daar wil ik het risico wel mee lopen. Maar je altijd moet uitkijken, als je dus het filter hebt gebruikt, dan krijg je hier willekeurig eigenlijk een beetje de leningen. En dan moet je eerst even de kortingpremie, moet je 1 of 2 keer moet je drukken. Dit is nu de laagste en ik wil de hoogste korting hebben, dat is 30% in mijn geval, had ik ingegeven en daar staat hij dan nu.
Ja, dan kan je kijken. Wat ik van belang vind ook, is hoe vaak is er afbetaald. En zoals hier 9,84, dat is mooi, die heeft dan een hele tijd betaald. Dat vind ik dan interessant. Nou zie je hier, 23 euro is de verkoopprijs, de vordering is bijna 58. Nou, ook daarvan kan je zeggen, hey, is dat interessant? Ook een klein jaar. Nou, dan gaan we kijken bij de berichten. En dan zien we, het is al een tijdje niet betaald en er is al een aantal keren belasting op gelegd. Dus dat begint ook al fors op te lopen. Er is dus een aantal keren netjes betaald, dat zien we, maar dan heel lang niet. Dan weer wel een tijdje. En ook een grotere bedrag is er een keer betaald in november 23. Dan een hele tijd niks en dan nu is die rechtszaak gekomen, maar hij heeft al een hele tijd niet betaald. Dan ook naar die kredietaanvraag, van ja, hoe ziet het er dan uit? 9700 euro. En dit betreft een 22-jarige man, ook alleenstaand. En had een laag loon, had hij nog maar net. Ja, dat vind ik dan toch wel wat minder, omdat dit geeft toch wel een beetje aan, en dat zien we hier ook, alleen middelbare school. Wat kan die? En wat voor loon krijgt hij dan? En ook hier is dan toch al 230 euro van dat lage loon is al de schuld, dus 40% zowat. Dus deze vind ik niet interessant, omdat ik weinig zie in de potentie voor zijn inkomen. Die andere die je net hebben gezien, die had 1200 euro, dit is de helft daarvan. Ja, dan zie ik daar weinig potentie in. Dus ik vind deze veel moeilijker. Hier heb ik geen trek in. Wanneer zou ik hier wel eventueel trek in hebben? Ja, als die weer gaat betalen. Nou ja, dan, als die dan nog steeds in de secundaire markt staat, dan zou ik er misschien naar kijken. Maar op dit moment doe ik dat niet. Dat is mijn instelling. Dat is niet gezegd dat dat de beste instelling is, maar dat is mijn instelling voor neem ik nou wel of niet zo'n lening op. En deze neem ik dus duidelijk niet op. Ga je in die secundaire markt handelen, dan zal je dus een eigen mening moeten hebben over wil ik een lening pakken of niet. Dan zal je toch een visie daarop moeten hebben, denk ik. Pas alsjeblieft enorm op in die secundaire markt, want er zijn andere beleggers die jou proberen een voetje te lichten en onderuit te halen. Onder andere, kijk goed naar die korting en die premie. Hier staat ook wel eens 50%. Dan betaal je een premie van 50%. Je moet dus echt wel, als je een korting wil hebben, staat er een min. Nou, dan kan ik me indenken, als er een hele mooie lening staat, want je hoeft niet allemaal te vertraagd te zijn. Dat kan ook een goede lening in zitten. Deze pas 15 dagen te laat, krijg je 10% korting al op. Dat vind ik opmerkelijk. Nou, dan ga ik toch even naar kijken. Want dat was ik helemaal niet van plan om dat te doen. Maar ik ga toch even kijken, wat is hier aan de hand? Deze persoon, die is eigenlijk al direct aan het te laat zijn. Er is direct al een probleem ontstaan. Het betreft toch 95 euro. Gaan we kijken naar de kredietaanvraag. 12.850 euro. Een man, ook alleenstaand, geen afhankelijke personen. Nou, dat is een patroon, hè. Je herkent het, hè. Jonge mannen, alleenstaand, geen afhankelijke personen, geen activa. Ja, dan weet je al dat het een moeilijk punt is. Hij had al heel lang het loon, en toch 1000 euro. Was al eerder slecht met betalen. Maar hij is blijkbaar dat werk kwijt. Dus, want anders zou hij wel betalen. Dus dat is geen goede zaak. 27 jaar, alleen middelbare school. Ja, dit is een lastige. Het gaat toch, in dit geval geldt dan weer, het gaat hier wel om een lening die mij nog 95 euro kost. Dat vind ik veel geld. Hij is nog maar net te laat. Maar je ziet al, ja, verdorie, waar gaat dit over? Dit is echt een hele lastige en dan moet je kijken van, ja, wat wil ik hier dan mee? Je kan hem gokken. En dan heb je 10% korting, waardoor die lening toch wel wat meer waard wordt. En je ziet al de resterende vordering, dus die rente over heel die lening is 180. Ja, je betaalt er nu de helft voor. Dus dat maakt het toch een interessante lening. Het duurt natuurlijk jaren voordat hij is afgelost, want 84 maanden nog te gaan. Maar deze persoon heeft hem al heel snel voor 10% korting erin gezet. Ik vind dat raar, want dat zou ik zelf niet doen. Maar er zijn mensen die willen alleen maar leningen die goed lopen en nemen dan direct hun verlies als iemand slechter betaalt. Die keuze kan je maken als je zegt, ja, ik wil alleen maar een schone portefeuille. Ik doe dat niet, omdat ik regelmatig zie dat mensen even moeten wennen aan het feit dat ze een lening zijn aangegaan en daarop moeten afbetalen. In feite, dit soort leningen, als je zo kort dat slecht betaalt, dan zou ik ze gewoon houden. Maar ja,
Anderen doen dat anders. Zou ik deze kopen? Ja, nou, ik vind het lastig. Ik vind die 10% korting vind ik toch interessant. Maar ja, is dat dan al voldoende om hem nu te pakken, terwijl die lening nog zo kort is? En daarvan zeg ik op dit moment, dat ga ik niet doen. Goed, daar wil ik het voor nu bij laten. Nogmaals, wees voorzichtig als je de secundaire markt handelt. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.p2pfinance.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken.